Als wij keertsen, dan steeds wij in plaats van boven boppen en kwaad kweer. Maar ik zou keertsen net zonder de Friese taal kunnen vaststellen. Ik vind het heel mooi dat mensen gewoon hunzelf binnen de Friese taal. Die typische Friese termen die komen ook gewoon heel snel terug. Als we dan onderling mogen praten, praten we meestal Fries. Wij gaan elke maand iets een mooi Nooitaalencentrum. Dat is helemaal bovenin de Squallen. Dus het is een onderdeel van mijn vakopleiding. En dan rijst Fries, Engels en Duits. Het is heel beginnend, omdat net iedereen Fries praat. Hè. Dus vooral de eerste keer moesten we jezelf vaststellen. En de tweede keer moesten we rondleiden Jan terug de Squallen. Maar ik denk als je vierde Fries wil leren, dat je dan wat keuze doet met kiezen. En wij hebben een onderzoek die bij de gemeente Waadhoeken. Helemaal hebben het gewoon hoe het onderwijs en de Friese en beeldse taal. En ik vond het wel heel mooi om dan erachter te komen hoe belangrijk eigenlijk de Friese en beeldse taal is. En hoe zonde het is dat het een beetje vergeet. Ik ben Sophie, ik doe de opleiding marketing en communicatie. En in mijn vrije tijd vind ik het heel leuk om te keertsen.